heel mooi. Doe kun je zelfs lauw zien. Dus we zien al het vuurwerk van heel Burgen. En ja, dat wie eigenlijk de bedoeling, dat wie het plan. Dus dat is helemaal slagen. En qua waar, hoe hast jou Oudjaarsdag beleven? Nou, het had je het wel volle rijnd en het waait je heel erg. Maar verder treffen we het wel. Het is net heel koud. Nou, wie dacht, we zitten eerst bij de kate en wie dacht, we moeten even wat mooi vuurwerk zien. En toen ze zei, we moeten op een bregen staan, dus we dachten, we moeten jammer even staan. Ik heb een mooi prutte vuurwerk zien door heel Burg omheen. Wat vind je nou het mooiste vuurwerk was van de jongens sjocht? Zie je vuurwerk. Dat vind ik toch het mooiste, want dat knalvuurwerk ga je in het volle hoorn. En dit is nog het mooiste in de lucht. Dus ik vind dit mooier. En nou vandaag, wat is nog bij het einde? Nou, even rond vuren en een beetje bij de familie zijn. Maar ja, dat is dan wel even zo mooi. Bij de feesten nog even zijn als het kind. En verder zelf nog vuurwerk aansteken? Nou, ik had al dieren, maar ja. Dat wie krijgt voor dat het een beetje... Nou, net zo echt waaide als het nou is, hij is. Dus, ja. Toen wie het nog een beetje te sturen, zeg maar. Ja, dat zeker. Ja, wie het zijn de BM en alles, dat mag me net.